Het is voorbij. We weten nu hoe alle propaganda heeft gewerkt of niet gewerkt. Kriskras door Nederland hebben we de voornaamste politieke figuren bekeken en beluisterd. Zie hier onze terugblik. Dit is een Rolls-Royce van 1920 van koningin Elisabeth de oude koningin. Toch een beetje royalist, hè? Ja, maar dat zijn we, ja. Want het is niet geweest. Ja, daar kan ik niet tegen, hoor. Als je hervormingen van diepe maatschappelijke betekenis wil gaan aanbrengen, dan is in een democratie er maar één mogelijkheid. Dat is wat meer gebruik maken van de stembus. Wij zijn bereid, ook als progressief minderheidskabinet, dit land te besturen en wij wekken daartoe, heel duidelijk, wij wekken daartoe de kiezers op. Wij hebben Arie Groeneveld niet nodig. Wij bestrijden wat hij wil. Wij hebben in dit land in de toekomst mensen als de heer Ter Heide nodig in de vakbeweging. Daar gaat het om. De auto is een van de weinige verbruiksartikelen die grote nadelen meebrengt voor anderen dan de gebruiker. Als iemand een auto koopt, daarmee gaat rijden, dan veroorzaakt hij allerlei problemen voor anderen. Verkeersongelukken, bij de huidige verhoudingen, zal 1 op de 5 Nederlanders zal een keer in zijn leven een ernstig ongeluk krijgen. En 1 op de 25 zal omkomen door de auto. Ik wil u zeggen dat de minister-president van dit land een man moet zijn die drager is van een duidelijk politiek beleid. Maar het moet niet een man zijn die polariseert. En daarom acht ik Den Uyl ongeschikt als minister-president voor een volgende periode. Partij van de Arbeid die doet zijn uiterste best natuurlijk om zoveel mogelijk stemmen te winnen. Maar Drenthe zijn verstandige mensen, zodat u weet wanneer u op nummer 1 van lijst 4 stemt, weet u van tevoren wat u aan me hebt. Maar nou moet u wel ervoor zorgen dat ik nou ook een hele hoop stemmen krijg. Daar moeten jullie wel voor zorgen. Je moet niet alleen zeggen dat je Biesheuvel wil vervangen. Je moet Biesheuvel willen vervangen om zijn bazen te willen vervangen. Dat is waar het om gaat. Niet de nullijn voor die 1200 miljonairs die er dat ene jaar bijgekomen waren, exclusief de kruidendokter. Nee, beste vriend. Het gaat om de nullijn voor de werkers in dit land. Als er één is van die 150 Kamerleden die vooral het jaar, altijd hoor, maar vooral het laatste jaar dus alles op alles gezet heeft om het zo goed mogelijk te doen, zo goed mogelijk, en alles bij heb gehouden en op de hoogte ben als niet één ander met alles, dan ben ik het. De één die probeert het van de andere te winnen. En als het één minder wordt, als de rechtse groeperingen minder worden, dan worden de linkse groeperingen meerder. Waren de linkse groeperingen minder, dan waren de rechtse groeperingen meerder.